Hij is jarenlang fotojournalist geweest voor de Volkskrant. Dus echt een nieuwsjournalist. In 1984 won hij de zilveren camera. En in 1988 werd hij zelfs verkozen tot fotograaf van het jaar. Maar de laatste jaren ben je van die zeg maar, meer flashmomenten van het nieuws, ben je langlopende projecten gaan doen. En je legde hem toen uit van als ik ergens ga wonen, en blijkbaar verhuis je nogal vaak, dan ga ik die leefomgeving, die typische nieuwe leefomgeving die ik dan nog zo scherp zie, ga ik die vastleggen in een boek. En zo ook nu je nieuwe woonsteden Bussum, dat heb je daar ook gedaan. Nou ja, kan je iets vertellen van hoe werkt dat bij jou? Hoezo ga je ineens een fotoboek maken van de plek waar jij gaat wonen? Nou ja, ik heb dat inderdaad al een paar keer eerder gedaan. En ik heb natuurlijk ook voor de Volkskrant, maar ook voor andere opdrachtgevers heel veel binnenland, maar ook heel veel buitenland gewerkt. En de laatste jaren heb ik ontdekt dat hoe dichterbij een onderwerp is, ten eerste is dat heel interessant voor de mensen. En ten tweede is het ook een hele lekkere manier van werken, want ik hou erg van, je gaat je huis uit fietsen en wandelen en je gaat lekker met je camera kijken wat je tegenkomt. Het is een beetje makkelijk, toch? Is het niet te makkelijk? Ja, maar tegenwoordig willen fotografen, tegenwoordig altijd wel, en dat wil ik ook, willen naar Afghanistan en naar verre vreemde verten ontdekken, ja. Maar je ziet dat dicht bij huis ook prachtig is en heel interessant. En kan je uitleggen hoe je te werk gaat? Hoe pak je dat aan? Nou, ik noem mezelf een straatfotograaf. Dat wil zeggen dat ik inderdaad met een cameraatje rondloop. En met natuurlijk in mijn achterhoofd wat ik wil, probeer ik menselijke comedie op straat, vind ik een mooie uitdrukking, de menselijke comedie op straat te betrappen. En daarmee ook te proberen om het onderwerp mooi in beeld te brengen. En wanneer is dat voor jou geslaagd? Ik bedoel, je maakt heel veel foto's en komt in allerlei situaties, maar wanneer voel je jou tjak? Zie je dat pas als de foto klaar is? Of merk je dat ook niet eens doet? Nee, je ziet vaak wel situaties waarvan je denkt, wauw. Maar dat stond ook 3 dagen aan het rondlopen zonder dat je iets weet hoor. Maar voor mij mag een foto een beetje wringen, een beetje schuren. Het hoeft er niet dik bovenop te liggen waar het over gaat. Het ultieme voor mij is als mensen een foto zien, een paar seconden naar staren en iets leuks erin ontdekken, ja. Dat een flauwe glimlach ontmoet. Ja. Maar wat ik mooi vind, al bij de eerste blik, maar ik wil daar bewust nog eens goed kijken, is dat het de ironie voorbij gaat. Er zitten foto's met waar je om moet lachen, sommige foto's zijn echt grappen. Je moet ook even kijken, bijna cartoons, moet je even kijken tot de cent valt en denk, oh ja, dat is een grap aan. Maar als het dat zou blijven, dan hebben we wel vaker reportages over gehoord gezien met veel SUV's en ook meisjes. En het is heel duidelijk dat het daar aan ontstijgt. Dat is ook maar goed ook, want dat wil ik ook nog even melden. Dat ik hier nu ben, de maand van de verkiezingen, is geen onderdeel van de campagne-strategie. Ja. Ik heb het daar niet aan gemeld. Ja, waarom is het kunst? En dat is, denk ik inderdaad wel, in alle bescheidenheid als leven dat bekijkend. In ieder geval omdat het heel verschillende foto's zijn. En als ik daar een paar punten eruit probeer te halen, bijvoorbeeld hoe er met de wachtpuntsafstand wordt gespeeld, is heel opvallend. Bijvoorbeeld bij deze foto zie je dat het naar groothoek is gedraaid, waardoor je toch een extra, bijna retorisch effect krijgt van iemand die er niet alleen maar zelf staat met de honden, maar doordat die lens nog net wat verder open is gedraaid, zie je ook nog die hele grootste finale op de achtergrond. En daardoor wordt het dus de bijna 17e eeuw sprongstuk van, kijk eens hoe goed we het hebben. Bijvoorbeeld eentje van iemand die in de hei staat met een rood jasje aan. En nou, als dat niet gefotoshopt is, dan is het onmiddellijk. En onmiddellijk, dan is het dus heel goed op dat moment gepakt. Dat paars van die hei met het rode jasje erin. Dat geeft spectaculair effect. En nou, zo zitten er allemaal heel verschillende momenten in. En sommige zijn ook bijvoorbeeld een soort intimiteit dat je van buiten naar binnen kijkt, is van Joop Daalmeijer een maandje verweven. Die kun je van hieruit geloof ik al zien hangen. Dan zie je van buiten kijken zo de serre in, en dan kun je net zien wie het zijn. Dus dat is weer heel anders dan mensen die zeggen van nou kom maar hier bij mij binnen kijken, hoe moet dan dat weer hebben. Dus ze zijn heel verschillend. En complimenten. Maar ik heb afgelopen zondag de Tweede Kamerkandidaten voor de Partij van de Arbeid geportretteerd. Studiootje ingericht en twee paraplu flitsertjes en dan al die kamerkandidaten. Ja, dan voel je natuurlijk toch een beetje opgelaten, een beetje voorzichtig zijn. Altijd
een beetje eng. Je wil niet uit de band springen, maar er waren twee Kamerkandidaten die duidelijk wel uit de band springen. Ja, even kijken. Mijn voorstel die plotseling haar petticoat aan me zien. Dat vond ik op zich wel heel bijzonder. En Ronald Plasterk die de kleurrijke binnenkant van zijn colbert zien. Is hij wel waar? Is hier een dag gemaakt? Zo. Maar die wou ik graag samen met het boek aanbieden. Oh.